feitelijk hebben we met elkaar vastgesteld dat het idee vlieg zo gebruik die banen die uitgaan van strikt preferentieel vliegen. Betekent daar vliegen, die banen gebruiken die de minste hinder veroorzaken. Het belang van het advies van Alders is dat we een nieuwe balans vinden tussen groei van de luchtvaart en hinderbeleving in de omgeving. En daar nieuwe afspraken en regels voor hebben gemaakt. Het nieuwe normen- en handhavingssysteem wat beide belangen dient. En waarmee Schiphol uiteindelijk kan doorgroeien tot 510.000 vliegtuigbewegingen. Wat vindt u van de uitkomst van het advies? We zijn in 2003 min of meer al gestart met het vooradvies. En ik zie wat er nu tot stand gekomen is. Dan kan ik alleen maar zeggen van het heeft misschien wel lang geduurd. Maar iedereen die aan het proces meegewerkt heeft, die snapt waarom het zo lang geduurd heeft. Want achter iedere bladzijde zit een hoofdstuk. En als ik dan zie wat er uitgekomen is, dan denk ik dat de deelnemers aan die Alderstafel, dat die buitengewoon trots op dit resultaat mogen zijn. Nou, behalve het vliegen volgens de afspraken dan die gemaakt zijn en het preferentiële gebruik van het banenstelsel, zijn er nog twee andere belangrijke afspraken. Eén is de hinderbeperkende maatregelen die we nemen, dus het nog beter vliegen met nog minder hinder. En in de tweede plaats ook nog het leefbaarheidsfonds, waar we met de drie belangrijke partijen elk 10 miljoen hebben ingestopt, om daarmee ook schrijnende gevallen in de gebieden waar we de hinder niet echt kunnen wegnemen, ook beter te kunnen bedienen. Wat wordt de volgende stap? U gaat naar de Kamer, u gaat kijken of het wetgeving kan worden. En dan? Ik ga praten met de Kamer en zo snel mogelijk een wetsvoorstel aan de Kamer doen. En dan is het ook formeel een wet die zijn weg gaat en gehandhaafd wordt. Want de vraag is natuurlijk, hoe ga je dan weer verder? Als het om hinderbeperking gaat, als het om de leefkwaliteit gaat, als het om de selectiviteit gaat. Want we gaan natuurlijk ook kijken naar Eindhoven en naar Lelystad. Dus het dossier gaat verder, maar dit is wel een mijlpaal.